Piero Margherita, 3-0 zegen tegen de koploper. Ja, dat moet heerlijk voelen. Ja, dat voelt heerlijk. Dat voelt heel heerlijk. Echt, ik ben aan het genieten. Juist, en terecht. Want als we nu terugkijken, ja, was dit de beste wedstrijd tot nu toe, hè? De beste van ons. Ja, ik heb zeker genoten van ons. Op heel veel momenten heb ik gewoon genoten van ons. En ook, we hebben gewoon uitgevoerd wat ons plan was. En ja, vind ik gewoon goed van iedereen. Ja, die indruk had ik ook. Dat het plan wat jullie hadden, echt misschien wel tot in perfectie werd uitgevoerd. Ja, ja, het werd heel goed uitgevoerd. Ja, ja, als je dan 3-0 wint, dat is, ik denk kerst op de taart, lijkt me. Ja. Het scoreverloop werkt ook lekker mee, hè? Ja, het gaat, hij zat er lekker in. Dus nee, ik ben blij met mijn goal. Dus ja, op naar volgende week gewoon weer scoren. Even naar jouw goal inderdaad, die 2-0. Ja, je komt dan op een gegeven moment vrij voor de keeper. Ja, en dan? Wat gaat er dan door je hoofd heen? Ja, op dat moment probeer ik gewoon zo min mogelijk na te denken. Ik zit er gewoon helemaal in en ik neem hem gewoon aan. Gelijk daarover was de meest logische keuze, denk ik. Maar ja, als hij dan ook nog erin gaat, vind ik helemaal mooi. Even terug naar dat strijdplan waarvan je al zei van dat liep goed. Wat was het strijdplan precies? Oh ja, gewoon met vanaf het begin van de wedstrijd gewoon vol erop. En hun eigenlijk geen ruimte geven om te voetballen. En ik denk dat wij prima hebben uitgevoerd. Boris Rasevi staat in de basis. Wat was zijn rol? Zijn rol was, ik denk voorin bal, zo, gewoon bal vast zijn. En bal vasthouden zodat ik eroverheen kan. En Tom Heerkes en Thomas Reinders met snelheid eroverheen gaan. En ja, dat was het plan eigenlijk. En dat lukte? Ja, dat lukte zeker. Lukte heel goed zelfs. Ja. Nou, dat is uiteindelijk 2-0. Ja, dan die tweede helft verwacht je dat zij komen. Maar blijven jullie eigenlijk moeiteloos op de been, hè? Ja, klopt. Maar ik denk wel dat wij hun zo erg onder druk hebben gezet en niet in hun spel hebben laten komen. Gewoon dat ze hun ook niet wisten wat ze daarmee moesten. En ik denk dat het gewoon een prima prestatie is van ons. Ja, en dan maak je het heerlijk af, hè. Jullie hebben een echte goalketter met Björn Zwicker, hè. Die wordt gewoon topscorer dit seizoen. Ja, dan mag hij wel concurrentie met mij aangaan. Nee, maar ik gun het hem zeker en hij maakt hele mooie goals. Ja, niet nog, gewoon ongelooflijk. Hoe belangrijk is Björn voor jullie in de ploeg als routinier? Hij is zeker heel belangrijk, omdat hij ook gewoon, hij heeft heel veel ervaring. En ik als jongeling dan kijk ik wel naar hem op, zeker. Even terug naar de tegenstander van vandaag. Ja, het was denk ik ook wel een ploeg om lekker tegen te voetballen, hè? Want zij wilden ook voetbal. Ja, hun wouden ook zeker voetballen en hun hebben ook hele goede voetballers. En ik vond het alleen maar lekker om tegen zulke teams te spelen. En als je dan ook nog met 3-0 wint, is dat helemaal top. Nou, we hebben hier een overwinning, de derde op rij. Een paar weken geleden sprak ik over, ja, jullie moeten eigenlijk in de flow zien te komen. Zitten jullie in die flow nu? Ja, ik denk dat we elkaar wel lekker aanvoelen en het gaat steeds beter. De sfeer is goed en ik denk dat dat wel een rol speelt, zeker. Ja, je klopt nu echt aan de poort bij de topposities, hè? Ja, zeker. Daar gaan we ook zeker voor dit seizoen. En even tot slot naar jezelf. Je maakt een mooie ontwikkeling door, hè? Hoe was dat, die overstap van de jeugd van de BVO naar een eerste elftal in de hoofdklas? Ja, het is natuurlijk anders. Je speelt gewoon met oudere jongens. En de meeste kende ik wel, omdat toen ook bij M hebben gespeeld. En het is gewoon, moet je gewoon een beetje aanpassen natuurlijk. Omdat het ook, ik kom van de stad natuurlijk. En dit is gewoon, dorp. Is dorp toch? Ja, het is gewoon een beetje aanpassen en zo. Nee, gaat prima.